Welkom bij deze video. Goed, ben ik hier ontfermen. Oké, even waarom in de tijd. Ik ben nog net begonnen. Waarom ga ik me hier verder? Ik weet het net. Ja, het had net echt een reden of zo, maar ik wist net wat ik dwan moest voor een video deze week, dus ik dacht, ik ga me hier gewoon verder. Ik heb dit gekocht, dit. Ik heb nog nooit mijn volledige hier zelf verfd. Ik heb wel een keer roze hier gehad. En dat verfde ik dan ik wel zelf. Daar komt nou een plaatsje van. Heel bijzonder. Maar dit is de kleur donker espresso. En volgens mij is het gewoon iets donkerder als mijn hierkleur nou. Ik ben allergisch voor zwarte henna. En er staat erop, op de verpakking, als het allergisch is voor zwarte henna, kerst het net broeken. Maar de vegan hierverf werd dat net opstoen. Dus wat moet ik dan? Dus toen dat het op licht vochtig hier moest. Dus dat heb ik nou dien. Ik heb een handdoek om dien. En ik ben helemaal klaar voor de haarverfbehandeling. Ik heb dit ding. Dan maak dit ding. Met hierin en dan skotje. En dan kunnen we beginnen. En ik heb nog een pak hellen. Want ik ben bang dat ik was net knog heb zo. Oh, dit is echt. Ik heb net een sign dat ik dit nou dwang in. Het is een vrij spontaan en ja, net echt doordacht plan. Ik het nou krijg dat we een vogel op mijn holle schieten het. Dit proces gaat heel lang worden. Ik skip even naar wanneer ik klaar ben, want dit wordt het echt gissen te lang. Nou, hey. Nou, mijn idee zit meer op mijn lichaam dan in mijn hier. Maar hè, dan is het nou de bedoeling dat ik 20 minuten wacht zie. En het er dan niet speel. En dan subbertje. Ik ben echt heel bang. Ik ben vooral bang dat ik een allergische reactie krijg, want ik ben hier dus misschien gewoon allergisch voor en ik heb geen idee. Oké, timer op 20 minuten. Oké, de timer gaat. Dus het is tijd. Ik denk dat ik gewoon helemaal de douche in ga, want het zit dus ik op mijn hoed en zo. Dus dat liep het mij het meest praktisch. Dan ik ga hem net maar nemen onder de douche. Dat is denk ik net zo goed voor de camera en dat is wat ongepast. Dus ik zie je naar de douche. Doei. Oké, ik kom nu correct uit de douche. En op de camera liep het echt pikzwart. Maar dat komt omdat nou natuurlijk ik nog wie het is. Dus dan liep het sowieso donkerder dan dat het echt is als het droeg is, denk ik. Maar het is nou gewoon wachtje totdat het droeg is. En dan zien we het echte eindresultaat. Dus ik ben heel benieuwd. Oké, het is nou de volgende dag, dus mijn hier is volledig droeg. Oké, nou, dit is het dan. Het is haast zwart. Ik ben trouwens, ik krijg wekker, dus ik zie er sowieso net echt op en top uit. Maar dat gaan we oplossen, want maar dit hier heb ik natuurlijk een hele oren identiteit. Ik voel me echt een oorpersoon. En daarom is het tijd van een makeover. Ja, ik voel me wel een beetje gothic, emo-achtig, dus dat gaan we dan. Dus let's go! Oké, de make-up zit erop. Als dit net emo gothic is, dan weet ik het net meer. Dan is het nou tijd voor een passende outfit. Let's go! Nou, dit is het dan. Oké, nou dit is dus mijn nieuwe identiteit, maar mijn geverfde haar. Ik hoop dat je het cool vindt. Ik wel. Nee, grapje. Ik ga er net dagelijks no bij in. Maar op zich, voor één keer is dit wel even cool. Maar dit is dus mijn nieuwe hier. Ik vind het wel mooi. Vind het net te liken, te abonneren. En dan volgende keer zie ik je me weer. En hopelijk heb ik dan geen blauwe lippen. Top. Doeg!